Het faillissement van OAT Reizen komt heel onverwacht. Net iemand hier in de gaten dat het samingier bij de reisorganisatie. De medewerkers van de treien Frieske Globe reisbureaus mogen net voor de camera reageren. Juist ben ze van het faillissement op de Hichtenbrug terug het haatkantoor en dat is haar bot oer het matkaam. Jood ben ze nog ontwerkt, maar hoe het de komende dagen komt, weet ze net. Ook Johan Dalstra van Dalstra Reizen uit Zuid-Veen is schrokken van het faillissement. Hij hier net verwachtte dat zo'n bedrijf zomaar omvallen koe. Dat nou gebeurt, had echt consequenties voor Dalstra Reizen. Wij werken samen met OWAR. We hebben bepaalde kaarten, sportevenementen die wij regelen via de OWAR. Ja, heb ik onbetalingen aan die. Dus dat is nou de vraag wat daarmee gebeuren gaat. Maar ik ben bang dat we daar toch een x-bedrag om kwijt zijn. Ja, gaat het om een soort geld? Nou, dat praat je wel om duizenden euro's, ja. Bij Dalstra werk je 80 mensen. Het bedrijf is zoen. Ze hebben dit jaar zelfs meer reizen verkocht als verliezen hier. Nevens brancheorganisatie ANVR had OWAT de slag om individuele boekingen op internet verlen. Ook bij Dalstra kan dat net. Doch is dat voor haar geen reden om de zaken tenij oorzoon te pakken. Boeken kunnen natuurlijk wel bij ons gewoon via internet. Reizen zelf samenstellen net. We hebben natuurlijk een product dat ik net mogelijk is. Al onze reizen worden uitgevoerd met een touringcar. Dus ja, wij zijn het net van plan om dat te verhoren en wij door alles met onze eigen touringcars. Mensen die de reis boekt haar bij OWAT, maakt ze haar zwagen of de vakantie nog wat terug in kan. Zij is de familie van der Veen. Zij heeft bij Globe een reis naar Duitsland en Zweden boekt. Ze komen nu bij Dalstra Del om te jaren hoe het komt. Nou, zat het nog steeds zo Dalstra de reizen ondernemen. Want het is een reis bij Dalstra. Ja, precies. Waar zijn we heen? We zoeken naar Zweden, Duitsland. Mensen die nou op vakantie binnen, kunnen haar een reis gewoon aanmaatje. Waar het nog voor het mat, krijgt een jild weer om of krijgt een orenreis om binnen.